Rij je zoveel? Ja. 4. Goed op de trapper en trappen, hè? En jij bent nog 6. Heel rechtkeur, hè? Eigenlijk lukt het niet altijd, denk ik. Mooi, dit komt met jou. Jij bent er snel weg, dus. Oké, de rijden staan weer opgesteld voor moto nummer 3. Aan het dek hebben we Lynn van Borsel, Jim Struijk, Robin van der Pel, Jan Hoijman. En daar zijn we vertrokken voor moto nummer 4. Robin van der Pel en Lynn van Borsel gaan gezamenlijk de eerste bocht in. Robin van der Pel zit mooi door en neemt de eerste positie in. Gevolgd door Lynn van Borsel en kort daarna achteraan Jim Struijk. Hij laat in bij dit. Jorgen Kooijman doet er mooi mee. En achtervolgt het drietal. Maar het is natuurlijk echt Robin van der Pel die duidelijk de competitie heeft gepakt. Lynn van Borsel op 2, maar krijgt een aanval te verduren van Jim Struijk. Mooi houdt ze de bocht af en gezamenlijk aan het laatste stuk op. Deze maand wordt op naam gegeven door Robin van der Pel. Roy.
Inge Vrijwijk komt gevolgd door Aja Jacob. Erik Boven op plaats nummer 3. En dan komt een heftig gevecht op plaats nummer 3. Wils Hoven komt er door, Ons Rooij komt er door en er is een wisseling van 5 naar 3 voor Wils Hoven. Hij gaat ook nog de aanval inzetten op Aja Jacobs. Gaat van Heilo en gaat binnen door op Aja Jacobs. Kijk wat een keurige actie van Wils Hoven. Rijdt van de 5 naar de 2 3 toe. Okay, riders, ready to start. Riders, ready? Watch the game. Daarom mag al vertellen dan lukt deze groep jonge rijders te verslaan. Mooi graag op top. Volgens de Robin van Mel. En Marcel van Keulen houdt een groep compleet bij haar sluit op. En rijdt ze naar bocht nummer 3 toe. Julian de Jong, derde plaats. Oh, dit doorstond door Maaldrop. Keurig actie naar de Maaldrop. Nee, het is niet normaal, het is Max Hobo. Max Hobo op positie nummer 3. En Julian de Jong vecht weer terug. Nog steeds, Boy van Haas wordt op, gevolgd door Ron van Mil. En nummer 3 is op een grote finish. Oké, riders, ready up start. Riders, ready, watch the game. En hier hebben we de snelle jongens. Goed op, Rolly van Haas, gevolgd door de kleine broer, Leroy van Haas. Steven zijn kop niet overpakt. En Arjan van Rensberg komt sterk opzetten naar de tweede plaats toe. Ook maakt de tweede plaats niet bij zitten. En wat een gedring in die bos. Een mooie inhaalactie door Roland Struijs. Leroy krijgt van alles in twee en rijdt 4 aan kop. Maar wat doet hij? Hij begint te trappen. Arjan van Rensberg komt dichterbij. Gaat hij nog een eindsprint in zetten? En Arjan van Rensberg